Mevrouw Nachtegaal. Voorzitter, gezien het laatste antwoord van de wethouder, en we hebben het ook in onze schaduwfractie besproken, en willen we het eigenlijk mee terugnemen in onze schaduwfractie. Dat kost je stemmen. Nee, ja. Ik snap het wel, maar... Dat betekent dat deze hier het jong net als een hamerstuk afronden. Dat betekent ook dat er jong geen besluit valt. En dat betekent ook dat er pas voor 14 dagen, 28 februari, dat het opnieuw op de agenda komt. En dat er dan in de besluitvormende rier er opnieuw over discussiëren kan worden. En dat er dan vervolgens een standpunt ingenomen wordt. Elke fractie, zoals hier zit, had het recht om in de opinierende rier aan te gaan van wij willen dat vervolgens weer opnieuw bespreken in de besluitvormende rier. Dat is een recht dat elke fractie heeft. Dus voorzitter die hecht er ook aan. Dus wat dat betreft is dat op dit moment ook de werkelijkheid. Daarmee wil ik dit punt afsluiten en dan gaan wij om koffie.